zeggen. Het is lang geleden, ik weet het. Ik heb een tijdje geen video meer gemaakt, want jullie hebben ook al een video kanaal zeker gezien. Ja, op Instagram die me volgt. Ik heb een nieuwe intro en een nieuwe outro. Heb ik gemaakt. Normaal vroeger heeft mijn Bjarne mee geholpen. Wel, dat zou ik naar Bjarne. Linkje weer op je kanaal staan in de beschrijving. Ja, dus ik heb een nieuwe intro en outro. Je moet beseffen, eerst, dus bijvoorbeeld de intro, was eerst een zwart plaatje. Maar nu is dat al het effect wat ik aan toegevoegd. Maar daar ga ik het vandaag niet over hebben. Ik heb weer een Google Truck. Ik heb hier, kijk, genoeg pakken voor het hele leven. Maar ik doe altijd met deze. Dus. En ik ben ook gisteren met mijn papa en zo naar de kerstmis. Kerstmis, nee. Kermis. Kerstmis, ik denk, is het al zo vroeg? Nee, het is nog niet zo vroeg. Ja, het staat al in de winkels, maar. Ja, ik ben naartoe geweest en ik heb dit een ding voor op de tablet of gsm. Een lampje. En, oh ja, dat is wel. Een leder en er zit nog een pen in. Heb ik gewoon. Dus, en ik ben in de bottles geweest. Maar daar niet terzijde, want ik laat even. Daar. Nu. Komt daar even iets in beeld van de thumbnail alleen. Van de goochelaar die ik ken. Die doe ik zelf uitleggen. Dus. Ja, die ken ik niet. Maar ik ken wel. Ja, ik zie hem soms op YouTube en zo. Dus dan laat ik even ook. Ja, de naam staat er ook bij. Die had een truc gedaan. Met bankbiljetten. En iedereen wil weten hoe dat die truc gaat met kaarten. Ik heb het zelf ontdekt. Als iemand die kent, dan kun je het laten weten. Maar ja, die naar mij kijkt, dan die kent. Maar ja, iedereen wou het weten met kaarten. Ik weet niet of hij die nu heeft geüpload. Maar ik heb het echt helemaal zelf uitgevonden. Als hij die heeft geüpload, want die video was al een paar jaar geleden. Maar ik heb die nu uitgevonden, of ja, niet uitgevonden, met, ja, om met kaarten te doen eigenlijk. Dus. Dan ga ik die met kaart doen. Ik ga je ook uitleggen gewoon aan wat je moet doen als iemand die nog niet kent, dan weet je het nu. Dus ja, want eigenlijk is het juist hetzelfde als die truc met de bankbiljetten. Dat is ja, juist hetzelfde wat je moet doen. Dus je laat de persoon tussen de 8 en de 16 kaarten. Nog hoeft nog niet te zeggen, zeg je, kies tussen de 8 en de 16 kaarten eruit, oké? Okay? Ja, nu heb ik niemand, dus nu ga ik het zelf doen. Ik kies bijvoorbeeld 11 of nee, doe maar. 9, goed, 9, dus 1. Maar maakt niet uit ook waar, dus je mag laten kiezen waar. Dus ik ga nog niet kijken. 1, 2 bijvoorbeeld, 3, 4, 5, 6, 7, 8, oh, 9. Dus. Ik heb gewoon huis, dus ze hebben uitgenomen. Oké. Dan laat je dus om tot die kaart aan, want oh, wacht. Ja, ik ga even opnieuw, sorry. Ik heb die truc nog gepast, ja. Dus je laat eerst aan tot je weet dat ik bijvoorbeeld niks van boven kan gestoken hebben, maar dan moet ik toch kiezen. Dus dan laat je ze nog eerst even dit 52 kaarten schudden. Dat is het eerste. Oh. Dus oké, ik heb deze geschud. Dus nu 9 even. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hop. Maar hoe wil ik wel, oké. Ja, oké, dus dan heb ik dat gedaan. Dus dan, en nu mag je dus doen, hè, dus dan, nee, eerst wacht, eerst moet je deze ook nog schudden. En tot je weet dat ik niet kunt gedaan hebben, dus. Oh, ik ga deze ook nog even schudden. Dus de 9 kaarten die ik heb gepakt. Ja. Oké. Dus dan, dan mag je ook om de beurt. Nee, wacht, nu eerst. Eerst, dus ik zeg al, ik moet eerst nog iets doen. Dus ja, bijvoorbeeld, je doet het met één persoon, kun je het gewoon houden op zeggen. Hè. Dus je moet even een kaart onthouden als je dat kunt onthouden. Hè. Dus jullie onthouden ook nog, want misschien kan ik het vergeten zijn, ik weet niet. Dus onthoud de klaveren 6. Klaveren 6, als je niet weet, vraag aan je ouders of zo wat de klaveren 6 is. Dus dan mag je de klaveren 6 even onthouden of schrijf het op tot je zeker nog weet. En dan mag je dus nu, mag het wel hardop, tot ik het weet, hè, hoeveel tot je hebt gepakt. Dus dan mag je hardop om de beurt op tafel tellen. Zo. Dus 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9. Zo erg wist ik het nog niet. En wat op de waarde. Dus ik zeg, je hebt 9 kaarten gekozen, oké. Kies dan een cijfer tussen de 1 en de 9. Liefde is in het midden, je mag zelf kiezen. Dat bepalen. En dan zeggen ze bijvoorbeeld 5 of zo, of 4, doe maar 4. En dan zal ik het eerst een keer voordoen. Dus 1, 2, 3, 4. Oké, okay? Even dat je weet wat ik bedoel, gewoon even dat doen. Dus dan gaat die persoon dat ook doen. Dus 1, 2, 3, 4. Voilà. Oké. Deze heb ik dan al niet meer nodig. Zo. Dus oké, dan is een vraag in een persoon dat je hand er even op. Maar ja, ik kan het niet doen. Dus oké, ik ga even overlopen. Oké, dus we hebben er op het begin de 52 kaarten. Dat was dit. 52 kaarten. Dat is een normaal spel. Zonder de jokers en zo. Heb je mogen schudden. Hè? Daarna heb je naar keuze tussen de 8 en de 16 kaarten. Eruit mogen nemen. Heb je ook gedaan. Daarna heb ik een kaart in je oren gefluisterd. Daar komen we zelfs op terug. En toen ik de kaart heb gezegd, toen heb je, daarvoor heb je ook nog eerst geschuddeld, toen heb je geschud en toen heb je ook één onderbeurt de kaart hardop op tafel geteld. Toen heb je, dus en toen ik wist dat er 9 kaarten waren, heb je tussen de 1 en de 9 een cijfer gezegd, heb je die op tafel neergeteld, voor de rest is niks gebeurd. En wat zou straf zijn? Welke kaart door ik jou in je oren heb gefluisterd? Dan mag je nu zeggen, jij eigen of weet wat. Volgens mij was het toch de klaver 6. En wat zou het zijn? Was de bovenste kaart van deze die kaart zou zijn? De klaver 6. Wil je weten hoe deze truc werkt? Kijk dan nu naar huis weg. Als je het nog niet weet, maar sommigen weten het al. Het is gewoon net hetzelfde als de truc met de bankbiljet. Dus tot zo. Na de uitleg. Bij de uitleg. Terug bij de uitleg. Wat heb je nodig? Gewoon kaarten, 52 spel. Voor de rest niet veel. Ja, uw brein, uw verstand, dat heb je altijd nodig, maar oké. Dus ik heb een speciale gokkaarten weer. Dan. Dus wat moet je doen? Je laat eerst om de vertrouwen te krijgen. Dus je weet dat je kunt kijken tot niks, bijvoorbeeld de bovenste kaart, dat je die niet hebt onthouden. En dan kun je bijvoorbeeld, dan kun je ze nog eens extra schudden. En bijvoorbeeld het kan zijn dat ze denken, je hebt de bovenste 16 kaarten zeker onthouden. En dan zeg je dat soms, dat heb ik wel vaker gehad. Daarom zeg ik erbij, schud ze nogmaals. En dan vertrouwen ze me niet, want ze moeten meer vertrouwen krijgen, dus daarom. En dan hebben ze die geschud, ze mogen doen wat ze willen, als ze ook een goochel terugkennen of gewoon een goochel oud zijn geweest. En als ze echt zo kunnen schudden, lijkt goochelaars, dan mogen ze allemaal doen, tot ze weten dat het goed geschud is. Ze mogen zelfs kaarten, bijvoorbeeld hier een paar kaarten, bijvoorbeeld daar steken, zo. Van alles kunnen ze proberen. Alle trucs om te goochelen. En dan hebben ze dat gedaan. Dan zeg je kiezen tussen de 8 en de 16 kaarten, maakt niet uit. Liefst iets, misschien 6 en de 16 of... 26, maximum 20 vanaf de 6, oké? Okay? Daartussenin kun je zelf kiezen wat je het wil hebben, wat tot rijk uit mogen nemen. Dus maximum 20 en minimum vanaf de 6. Dus vanaf de 6 mogen ze kiezen sowieso, en dan kun je het hoger zeggen wat ze mogen kiezen. En tot en met de 20 mag ook lager. Dus je kunt zelfs zoiets verzinnen. Ik doe meestal 8 en 16, vind ik iets even. Als je 8 plus 8 doet, is 16, dus daarom is dat daar, snap je? Daarom vind ik het leuker. Maar oké. En dus dan zeggen ze bijvoorbeeld... je mag nu iets denken. En bijvoorbeeld een cijfer tussen 8 en 16, ik kan je 3 seconden geven. Gewoon even voor de leukheid. En dan als ik hetzelfde zeg als jou, dan... dan mag je de comments laten weten. Ik zeg... 3, 2, 1. Ik zeg een 7. Oké, okay. Mijn gelukje tot 7, dus dan geef ik voor 7. Oh nee, wacht, je gaat niet shit. 8 en 16. Nee. Doe maar 11. Dan zeg ik 11. Dat is het. Oké, okay, dus ik pak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ik pak gewoon een boven joh. Oké, die hebben we niet meer nodig. Dan ga ik deze nog even schudden. Voilà.
En als je die hebt geschud, dan moet je het sneakjes doen. Dus dan zeg je, oké, je hebt ze geschud, voor de rest doe je niks. Draai je even om, draai je terug om. Maar ondertussen als je het omdraait, moet je even naar de onderste kaart kijken. In dit geval is dat een schoppen 9, oké? Schoppen 9, okay, dus dan kijk je even, hè, dus als we een, nog eens de kaart hebben geschud, dan kijk je even naar de onderste kaart. Voor de rest niks. En dan zeg je, oké, dan mag je het hardop doen. Maar dan wacht, eerst dus aan tot je naar onze kaart hebt gekeken en dan zeg je, oké, je hebt geschud. Deze heb je geschud, deze heb je geschud, voor de rest niks. Dan mag je nu even een kaart onthouden, zorg dat je die niet laat zien. Onderste. Dus onthoud even de schoppen 9, oké? Okay? Dus dan moet je even onthouden, ondertussen heb je er al lang naar gekeken. En dan weet je dat het is. Maar sommigen zeggen ook, hè, dat hebben we al vaak gehad. Hoe kom je bij de schoppen 9? Of lijkt nu, hoe kom je bij die kaart? Hoe komt tot je die, tot die moet zijn? Mag niet zelf een kaart kiezen of mag kan er geen andere kaart in of ja, zoiets. Hè. Maar dan zeg ik gewoon, onthouden van de schoppen 9 en doe niet moeilijk. Hè. Dan heb ik het vooral tegen mijn papa, ja. Want die zegt dat. Oké, okay, maar goed. En dan moet je ze nu om de beurt tellen. Dus 1. Houd op. Dan weet je al welke hoeveel tot is, maar ik niet. Dus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. En nu is gebeurd de bovenste schoppen 9. Of jij bedoelt de schoppen 9 zit nu bovenop. Oké. Okay. Waar ben ik bezig? Oké. Okay. Dus die zit nu bovenop. Sorry als jullie hem even soms zwart zien, want ja, de beeldkwaliteit is nog niet goed. Ik heb, wacht, dat ga ik zelfs laten zien. Ik heb een nieuwe kaart, of ja, niet echt nieuw, maar ik ga er proberen mee te filmen. Dat zal ik zelfs laten zien. Dus nu zit hij bovenop. En dan weet ik, je hebt 11 kaarten gekozen. Kies er tussen de 1 en de 11, mag je zeggen. Kaarten, hè? Dus moet je zeggen tussen de 1 en de 11. Zeg bijvoorbeeld 3 of zo, dat gaat nog. Of nee, doe maar 4. 5, oké. Okay. Dus dan 1, 2, 3, 4, 5 doe jij voor, oké. Okay. Dus jij doet 5 voor. En dan zeg je, ik doe het even voor. Maar dan houden ze niet meer. En dan leg je erop. Dus hoe druk je hebt gedaan, mag jij het nu ook doen. Oké, okay, dus dan doe je 1, 2, 3, 4, 5. Maar het moet allemaal goed gaan, want anders als ze één kaart verplaatsen, is het heel terug in de zeep. Maar normaal moet het. Die is schoppen 9. Zit nu bovenop. Deze mogen dan ook weer aan de kant. Die heb ik ook niet meer nodig. En dan zeg ik, meestal leg je hand even op. Ja, dan doen we dat. En dan. Dan gaan we even overlopen. Hè. Maar de meeste dingen onthouden niet meer. De kleine details onthouden niet meer. Dus eerst eigenlijk, je hebt 52 kaarten geschuddeld. Daarna heb je er tussen de 1 en tussen de 8 en de 16 kaarten uitgenomen. Heb je ook gedaan. Toen. Heb je die nog eens geschud, toen je rond je 11 kaarten gepakt, heb je de 11 kaarten nog eens geschud. Toen heb ik jou een kaart gezegd, daar komen we zelfs op terug. En wat ik ook heb gedaan, is de kaart op tafel neergeteld, tot ik wist hoeveel tot er was en tot het er zijn. En het waren er 11, met die 11 kaarten. Ja, in ieder geval, ja, al die details, weet je wel. En dan zei ik, ja, je hebt ook nog, omdat je wist dat er 11 waren, heb je tussen de 1 en 11 kaart uit, mogen, ja, een cijfer mogen kiezen, heb je ook nog gezegd, heb jij die neergeteld, maar dat, ik zeg, heb jij die neergeteld, maar ze onthouden niet meer tot ik dat voor heb gedaan, dus normaal onthouden ze niet meer, sommigen wel, mijn moeder en zo, van mama, heeft het snel doorgehad, en ook op de opvang, ja, heb ik er een paar door, maar dat is, dan is het truc er vanaf, dus ik probeer niks meer uit te leggen, alleen voor jullie, en dan, dus welke kaart dat ik in de fluis normaal onthoud wel, want ik heb een goochelaar hersenen, snap je. Dus het was een schoppen 9. En wat zou nu straffen zijn als de bovenste kaart van die, wat jij je hand op legt die maar weg. Die kaart zou zijn. Boe. Dat is de truc. Maar ik ben zo bij jullie terug, want ik ga jullie even iets laten zien, dat weten jullie wel. Tot zo. Ja man, zeg maar terug. Kijk, dit wil ik laten zien. Ik weet niet of je dat doosje of dat zakje kennen. Hier heb je binnenkort nog een film. Als je wilt kan laten weten hoe tot ik het kan doen, tot ik op de computer edit. Want ik krijg binnenkort een nieuwe laptop. Of ja, ga ik met van mijn YouTube geld een beetje kopen of van mijn spaargeld. Ik krijg al wat YouTube geld, ja, ik weet het. Klein beetje, of ja, niet erg, maar. En ja, en daar heb ik al wat. Mag ik laten zien? Kijk, dit. Nu staat er wel aan. Zie, een camera. Kan ik ook nog draaien zo. En dan kan ik zo filmen tot ik mijn eigen zie. En dan kan ik ook zo filmen.
Maar, ja, hoe kan ik dat doen tot ik die op de computer edit en tot ik die op de computer zet en tot die er niet vanaf gaat? Oh, wacht, gaat die uit? En tot bijvoorbeeld als ik die terug uitdraag tot dat er niet afgaat en zo, want ja, we doen eigenlijk achter YouTube staat, want daar snap ik niks van. En ja, daarom film ik nog met mijn gsm en dit was dus de camera wat ik bedoel, tot ik een camera had. Uitzetten. En dit is dus best, en deze camera kun je ook zo vasthouden. Kijk zo, dan kan ik zo filmen. Of zo, dan kan ik zo mooie shots maken. Kijk, dit ook zoals je ziet, Full HD. Kun je het zien? Ja, je ziet denk ik een spiegelbeeld ook. Full HD. Je kan ook inzoomen en zo. Dus echt een goed ding, deze is best wel, dat is een goede camera. Goede kwaliteit, alles goed leuk. En daarom dacht ik misschien tot ik binnenkort voor jullie ga, ja, met dit ga doen. Als jullie kunnen laten weten tot ik dat ik moet gebruiken en tot ik kan editen op de computer. Ik heb Instagram, stuur me een DM, alleen voor belangrijke dingen. En mag je mij een DM sturen, dus ook zeggen tot je mijn video hebt gekeken, anders weet ik niet. Anders ja, verwijder ik tenminste al die dingen. En dan zie ik jullie weer eens. Ik heb weer recht houden. Weet jullie zien het normaal niet. Ik heb gelden vandaag omdat ik vandaag weer naar de opvang moet. En nooit. Ik neem deze video om 7:45 morgens op. eerst ik was eigenlijk begonnen om. Ik ben eigenlijk best wel lang bezig. Ik was begonnen om 7:00, 7:15. Dus ik ben al best lang bezig met deze video. Ik knip ook soms dingen uit. Maar ook nog zijn er veel reacties en likes op. Op mijn nieuwe intro en outro. Ik heb ondertussen alweer abonnees bij. Allemaal bedankt voor jullie. En ik heb ook een paar live video's. Ik ga proberen meer live te gaan. Maar eerst ging het niet. Omdat YouTube zit ook minimum 1000 abonnees moet hebben. Maar ik heb nu een nieuwe app waarmee ik live ga. Dus ja. Maar daar heb ik niks te zeggen. En ik heb mijn schoenen ook gedaan. Omdat ik ja naar de bolstoel of naar de opvang moet. En dit is dus een goed zakje. Ik kan wel altijd gebruiken, maar de camera neem ik zo mee. Die mogelijkheid van mama, die was nog van mama geweest. Dus. En hier, kijk, hier zit die ding aan. Voor standaard. Dus ja. Oké, bedankt voor het kijken. Kijk mijn Instagram, tomstals.01 en mijn Twitter account tomstals.02. Hier, nu, mijn Instagram afbeelding. Of mijn Instagram naam bedoel ik. Dus bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie een leuke video vonden. Hier een duimpje. Abonneer als je nieuw bent. En dan zeg ik zoals altijd. Ja, zeg altijd. Dikke vette later.